Isai Marinas, Ingrid Bialpom, Felicia Polos, Marika Adriaan. Die graad 5 klas het tans pauze gehad. Hulle sit in die klaskamer. Hulle wag om dan die tennisbal van blad toe te gaan om jou oefening te kry. Leerders kan julle opstaan en ordelik beweeg aan die tennisbal asseblief. Ons gaan nou opwarmingsactiviteit doen, waar ons onze handen voor ons kop gaan strekken voor 5 tellings en dan ons arm stadig wat zak. So, bij telling 1, 2, 3, 4, 5. Dat zak je arm stadig. En nou gaan onze arms voor en toe en achter te zwaaien. 5 tellings ja van voor en toe en 5 tellings van achter toe. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En dan gaan we dit zeker in lichaamsdelen gebruiken. Ons gaan eerst ons kop gebruiken. Eerst kan 5 tellings langs in die kop en dan weer rechts in die kop. So 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Andere kant toe. 1, 2, 3, 4, 5. En dan gaan we dus ja, per die jaar doen. Linkerkant eerste. 1, 2, 3, 4, 5. En nou gaan we ons tweede activiteit doen. Die step omvatten. We gaan die spelletjes namen die gelijk terug. Aan eerste asem is samen met de neutrale positie. Asem in en asem in. So ons gaan eerst klank maken van een oorklank van hoog naar laag of van laag naar hoog. Dus we gaan oor 5 keer, nee? Oor, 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 oor. En nou gaan ons geronde consonanten oefenen. Ons gaan beginnen met de klank die klank. Van 5 keer. En dan gaan ze weer met die klank die waar ze gaan. En dus gaan we een spelletje doen wat gaan gelijk worden weer zijn. Waar onze groep en andere spelletje gaan doen. Die zijn gaan even op de lijst. Alle kennishuis! Ja, mama, nog mama. Waarom niet? Die mogen spelen. Hoe groot is hij? Zwaar. Hoe klein is hij? Zwaar. Hoe waar is hij? Zwaar. Hoe vet is hij? Zwaar. Alle kindertjes kom huis toe. Dankie leerders, dan jullie zijn, kan zo'n neutrale positie weer vinden alsjeblieft. Ons gaan nu de laatste activiteit doen, dat is weer op die maat van die muziek oefenen. Dat gaat gelijk wordt weer ons andere klasmaat aan Marika. Als zij een liedje zingt, als zij stadig zingt, dan gaan we stadig bewegen. Dus gaan op één voet staan, ons armen streek. Als je vinnig zingt, dan gaan we vinnig bewegen. We gaan die rol te draaien, op ons plek terug nemen. Zo Marika, kan je beginnen alsjeblieft? Ja, piramid, stand still. Ja, piramid, stand still. Ja, piramid, stand still. Ja, piramid, stand still. Baie dankie Marika. En om alles af te sluiten, gaan ons nou afkoelingsactiviteit doen. Ons gaan inasem deur ons neus. Dit nou vir 5 keer, ons gaan dit 3 keer doen en dan gaan ons deur ons mond uitasem. So asem in deur die neus. 1, 2, 3, 4, 5. Laat uit deur die mond. Asem in. 1, 2, 3, 4, 5.
'n laaste keer. Asem in. 1, 2, 3, 4, 5. Dankie. Nou gaan ons die klas afsluit met 'n lekker oefening. Wat gaan doen? Gaan word en wat dan nie. Maar die kan jy mos die leider vat asseblief. Oh, joh.